En ondertussen smelt dat spaargeld van die Vlaming als sneeuw voor de zon. Daalt de koopkracht en wordt het leven steeds duurder. Mijn gast voor deze uitzending is niemand minder dan Walter Dame. Staatssecretaris Medi moet geen hashtags op Twitter lanceren met plek vrij. Hij moet effectief plekken vrijmaken in onze asielcentra. Je loopt hier vol met kinderen. Oké, okay. Hup. Wordt mijn paas als ertoe. We moeten het doen, want als wij het niet doen, doet niemand anders het. Het is onze dure plicht, ongeacht de prijs die wij ervoor betalen. Ons Europa is op geen enkele manier wat de Europese Unie is vandaag de dag. De Europese Unie is vandaag de grootste vijand van ons Europa. Daarom hebben wij als Europese nationalisten de plicht om de EU-doctrine van de politieke elite te ontmaskeren. Mensen betalen zich blauw wanneer ze hun auto moeten voltanken voor met hun auto naar het werk te gaan of hun kinderen naar school te brengen. Het Vlaams Belang stelt vandaag Fort Europa voor. Want ze hebben nood aan een Fort Europa. In de eerste plaats juridisch, maar weer nodig ook fysiek met hekken. De torenhoge energiefactuur, de prijzen aan de pomp of een rusthuisfactuur die onbetaalbaar wordt. Daarom verzamelen wij Vlaams Belangers hier in Sint-Niklaas op 1 mei om 14 uur aan het Bouwhuis. Vlamingen stonden schouder aan schouder op 1302 om hun volk, hun cultuur en hun taal te verdedigen. En daarom komen we op 10 juli om 14 uur bijeen hier in de kruisvest tussen de twee molens achter mij. Dag Delphine, welkom bij VBTV. Alvast veel succes. Dankjewel. Goeiedag en welkom bij Zomerpraat, de zomereditie van Toogpraat. Want de linkse zeggen dat we rechtse zijn en de liberale N-VA zegt dat we linkse zijn. Wat is het nu? We zijn de partij van het gezond verstand. Mevrouw Donaert, van harte welkom op Toogpraat. Dank u voor zo'n mooie inleiding. Dat is heel graag gedaan. 45 jaar Vlaams Belang, dat is 45 jaar op de barricade, 45 jaar op de bres voor onze mensen. En dat gaan we vieren op 24 september, hier in Bobbejaanland. We hebben voor het Vlaams Belang opgesloten eigenlijk. Linkse ratten! Linkse ratten! Leuven, u was geweldig. Vataal!